Shit, hier is dan zo'n wettenvaltje. Let eens eventjes. Ho, sorry. Famke op veel. Dat is Nathanael helpen. Oh. Is dat ik wat tosten? Oh, heel oud. Ze maakt er eigenlijk in. Nou, ik was aan het net oppakken eigenlijk. Oh, wauw. Oh, jeetje, paken. Goedemorgen. Een naaierij, een naaierij. Wie had het wat? Hier ben je eerst al zitten. Doe maar eens maar even vertellen hoe en wat. Maar eerst, van jongens op de planning. Zaken had ze een voetbalwedstrijd dus. Mem gaat mij. En hij... Oh, hij is samen door de wereld. En die doet het maar. En Ilde gaat mij. En hij gaat mij. De badkamer eraan daar. Mijn bad. Tja, er mag nog van alles gebeuren. Dus ze gaat aan de slag. En vanmiddag had zaken een viskwedstrijd. Dus we hadden van al je leuks op de planning. En Zaken vertelt hem even een beetje hoe wat. Shit, druk je wel hier nog even. Uit die gatjes kan water komen. Lachje. Bubbels. Hier kan water komen. En uit de kraan. Shit, hier is dan zo'n watervaltje hier. En dus daar. En dus bubbels en zo. Hé, dit jachtje is grutter. Is dat zo? Ja. Shit, dit jachtje. Ja, vis. Oh, maar dan misschien is dat wel wat anders. Zie maar. Als je op de waterkant zit, hier. Daar zit een slang in, hè? En daar komt er dan water erop. Of daar zoekt er water uit. Zie je zoekt er het om, Ja. dan gaat het door de pomp en dan komt die de gatjes er weer uit. Oh, dan dit, daar komt, dat is waar het water er doorheen gaat. Ja. En daar komt het water in. Ja. En dan is er zo'n putje hier net gewoon. Oh, want hoe gaat Paak en Beppe dat dan? Nou, die zit dan hier in het midden. Ja? En als dan daar maar die voet op je of zo. Dan plopt er gewoon hier, toch? Klopt er gewoon, dan als je krijgt of maar dit shirt, dan krijgen ze dit nog in het midden. En dan is er bijvoorbeeld zo prongelijk maar krijgen we dit met voet. Zo prongelijk maar die komt er voet erop. En dan is het dit. Ja. En dan rent het leeg. Ja. En dan mag ze met dit aan en die kind nog even. En als dat net in de gaten had, Ja, dan rent hij leeg. dan zit dat op een gegeven moment in een leeg bad. Nou, wie zo zien hoe het badje zit, hè? Die Ja. Wat is dat? En geef het lekker in. Nee, weken krijgen we de warmtepomp. Ja. Misschien volgend We weekend. houden volgende weekend, maar wij zien hoe alles uitkomt. Ja. En dat is nog hoorwerk, hè? Waar moest je met een beetje? Wardi, toch? Ja, Wardi van me. Wie maakt er naar de box? Zee. Zee. Even pakjes aan. Kom je dit na dan? Het is wel wat mistig, vis net? Jongen. Hopelijk zie je hem de bal aan. Hey. Jawel. Ja, wietebal. Ja, maar als ik wel eens een bal dat er aan sneeuwlight een keer zeg. Dat is dat toch wel eens? Denk ik van jou. Als je dan een keer sneeuwvoetballen? Ja, het zwallen wel. Oeh, dat is ook wel leuk, hè? Je maar staan maar een oranje bal hebben, zoals valt er net op, hè? Maar ik woon zo'n bak sneeuw op het voetbalveld, gewoon voetballen. Dat is wel leuk, hè? Gewoon met die bal om, die hij helemaal om de sneeuw. Ja. Succes! Nee. Ja, maar helemaal. Ik heb al eens. Hoppa. Ze kunnen hem zeggen hoe het koppen maakt die bal. Oei. Nou, Lucas naar een mooie. Hou heel even wacht. Lucas gaat naar een scoren. Hartstikke in het hoekje. Zullen we die bal op Hildo? Kom maar. Kom even van het veld aan, joh. Oh, Ivan helpt hem al op. Oh, Milan nog even een mooie goal. Kom op, joh. Let eens even zien. Ho, sorry. Famke op veld. Dat is Nathanael helpen. Oh. Nou, een beetje die hoeken dan graag. Beetje die hoeken weg. Ja, ken dat? Geen keepers. Oh, hoppa. Ja. Nee, keepster, hè? Nee, keepster. Kom joh, haar is een baltje in de hollen, joh. Dus kom hier al je heen. Go. Hier is de Marijke nog tellen. Is weer goed. Ja, is weer goed? Ja. Ze moet net van het veld af. Ja, ik vind het Rest er maar Marijke. ja, doe weg. Ja, ik is vannacht ook wel hoor, hè?
gewoon zo mooi de eerste helft. Het stien 3 in voor. Maar er binnen nou inmiddels ze achter mij. 6 of zo fjouwer. Dus of fjouwer zo'n. Sorry Jouke, sorry. Ik zei het heel verkeerd om. Dus dat is wel jammer. Ivan aan de bal. Ah, goed proberen, jongen. Oeh, jammer. Weer op. Nee, hoe gaan we speelzaken? Zie je 4 voor mij? Ja, verdorie. Het tweede helft niet zo best, hè? Nee, eerst helft 4 draaien we voor. Ja. Ja, geef wat mis ergens. Hindert niks. Wel een leuke wedstrijd, hoor. Ja, maar de tweede helft gingen ze echt meer erin beuken. De eerste helft dienen ze dat nog net zo. Nee, dus het kreeg een traap op die voet, zeg maar. Ja, hier is dat. Ja. Nou ja, Want we net zochten leuk. in de bal om schoppen, maar toen schopte ik de bal voort. En toen weer de bal voort en toen schopte hij iets in mijn jongen. Ja, nou, ken ik. Ja, nou ja. Het is wel net mijn opzet gebeurd. We vieren het gauw weer oorke wenkomers, hè? En dan nou even in het chill, hè? Ik snap wel dat ze je doet. Ja, tuurlijk dat het chill hebben, maar dat snapt met me wel. We gaan nou in het chill en dan vanmiddag die viswedstrijd, ja? Zwier, hè? Dan helpen we die kakpet zien. Die kakpet. Oeh, kakpet valt ik haast af. Nou, en ik kom thuis en check dit. Druk dwaande. Een mooi reet. Ze zei shit. Blauw. Oh, een reet. Hier is het. Leuk, leuk. En de tweede spiegel hing het. En ondertussen is Ilse dwaande mij de nieuwe kast, of tenminste de andere kast in te richten. De oor is voort. Check maar, leeg. Tada! Zo was lekker dit, joh. Machtig. En de jeugd is hier. Hoi! Doe best aan het eten, hè? Want hier is toch puddingbroodje? Lekker. Zaak even in het chill. Die met aan had die viswedstrijd. Wissel zaak even eten. En Jouke neemt je vanmiddag mee naar de viswedstrijd in de Vallon. Nou, de man zet een visje. Tuutje. Dan even. Volle willen? Sure. Neem je maar mee. Doei. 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 Zit mooi, hè? Lucas, je weet, maar toen zit de vaas van Jouke. Oh, Jouke zit. Och, zit Jouke weer in het paard? Ja. Net, Lucas had een zanhengel en die had nog zo'n Oh, een werphengel is dat. Ja. Zie die Jouke nog beter had is van Jouke en die oor is van. Tja, is beetje. Haak, let op. Opletten. Oh, wacht je, Zaken, wacht je. Als een beetje erheen draaien. Zo. Dat het... Ik doe dat, kun je een beetje bieden. Opletten, Zaken, naar het dobbeltje. Jouke had een de vis komen. Ja, die had het. Een machine. Een vis. Gaat wel en dan gaat weer bij jou gewoon, ja. Ja, had al in je vis zetten, hè? Ja. Oh, een beetje verder voor. Jouke hier wat voorbeeld. Zo. Ja, hier dan. We gaan 1 keer beet houden. Maar die voelt er Maar die voel hier erin en weer in het die water. vis net. En wie ben hem nou kwijt? Dus, we hebben geen punt. Maar wie deze vis net? Nee, die is die. Die laat er ons kafken. We gaan wel toch van leveren we die in bij de jury, maar is die ook een beetje. Nou, van lijkt me nog net zo lang deed, hè? Nee? Die stond nog net boord. Wordt hier op drukken. Ja, Weer zonder zin. Weer verzorgd zijn er maar. Ik is de bek mee gemaakt. Tjus, joh. Doe maar. Nee, dus toch. Ik ga je aan het haak staan. Rust. Oh, jootje, die Leek, komt erom. direct een bolle. Dus dat ik word tosken. Ja, zeker uit de tossen gehad. En ik net zulke... Nou, dan mag ik nou nog een tankje aan, jongens. Ja. Hoe lang? Dat is mooi. Nou, goeie. Ildo en ik ben rek. Dit is leuk, Ildo. Visje vangen. Ik ga het zwemvestje maar even aan, hier was ze veilig. Rivierkreeft, cool man. Studifong. Oh, kom er maar heid bij. Let eens even zien. Och, heden. Nou, dat hier binnen, joh. Wat zie je, Ildo? Een kreefje. Mijn heid die werkt bij Wetterske Friesland. Hoor. En die hier dat als auw. En die wist wel dat hij hier wien. Ja, nou, die... Overal wel. Ja?
Nou, ik had er nooit in, jongen. Ik doe direct wel onderzoek met mij. Wat leuk, joh. Hallo. Oh, hast du de bijzondere takvis, Jelke? Ja. Let me eens even zien. Oh, wat een bijzonder soort. De takvis, ja, zaken. Wat een meisje hier, jongens. Superleuk. Nee, dat is een beetje ook, ja? Ja, denk er maar om. Zie je wat hierin zit? Je moet er net uitvallen, yes. Ik ben direct uitkroepen. Ja, weet men wel. Dit ben maden. Maar Hilda wil even zien wat erin zit. Ik denk dat ze dacht dat het snoepjes waren, maar dit ben je snoepjes, hè? Is het mooi? Ik wil niet vastjakketje. Ja, maar wel even. Het is gleur heat. Lekker warm, man. Wie tref ik maar met waar? We maken dit wel eens op huid. Oh, Hilda, ze maakt er eigenlijk in. Nou, ik wil zo net oppakken eigenlijk. Had ik het man? Ja, dat doen we maar even. Want we hebben hem niet. Hoe ze even eruit waren, Hilda? Wat doen ze nou? Ah, niet met mijn koffie. Oh, een PFP of zo. Wel even kroppen, ja. Ik word zo in het water. Denk je om Hilda? Ze missen nou op Hilda mee. Had er nog hier? Oh, nou hebben ze weer een snoep, jongens. Oh, Henne! Dan ben je die hier nog weer in. Hey, laat me maar even kielen. Oh, wat je, ik knierbal. Bij de keel pakken. Waarom bij de staat dan? Jongens handig. Dat is toch wel een terrein mee? Ja, hier is 80. Ja. Dat is zo'n nieuwe handig. Ja, staat al op de foto. 79. Zal ik hem terug doen? Ja. Gewoon een beetje onder die fan. Jettetje, jongens. Goed, alleen ik vind meidsen heel vies. Ik kijk. Hilda is de krak vallen. Het moesten ze erop pakken, hè? Ja. Die in de jurk. En dat bloed. Ze doen. Oeh. Oh, ik denk van diezelf. Meidsen die hoeven nooit op dansles. Want Oh, wat is een poepke, hè? Je poept op die. Dat ken ik. Oh. meidsen die doen altijd dit. Ja. Nee, poep. Hoi Hilda. Hoi. Doe net dat hij het doet. Maar die een visje, ik zie hem, hè? Er zit een beestje. Een beestje Onder het bankje. onder het bankje. Zit er bij de kant. Of nee? Ik zie helemaal niks. Nee, in het hoekje. Oh, daar. Ja, die probeer hem te vangen. Ah ja. Ik kan hem gewoon pakken. Nee, trek. Waar is hij? Dan lijkt hij daar in de hoeken. Dat zijn hetzelfde, hè? Ja, ik weet het wel, ik denk het. Ik weet het wel. Oh. Hoe lieve heers. Kroepelhensje. Pakken. Ja, maar zo pakken. Ik met mais. Maar ze er vallen letten. Wat zijn de? Kroepelhensje. Oh. Cool, hè? Nou, net zo volle stipjes, Hilda. Weersbeestjes houden, wat vind je hiervan? Maden. Lekker, shit. Meidsen. Je moet opeten. Nee. Nee, joh. Net opeten toch, Hilda? Ze gaan die baar zitten. Doei, doei. Zullen we in jas zetten? Kunnen we verder kroepen. Oh, daar. Zo. Ja, maar hier willen we verder kroepen. Dat we naar zijn hoes aan. Nou ja, en nu we toch in de verlom binnen, we zijn we krijgen even dat Paken Heinek thuis is. Die is druk aan het verbouwen, dus ik heb even zien hoe het gaat. En wie Paken Heintje? Ja? Paken Heintje, hè? Ja, kom maar, geef voet. Hallo. Oh, krijgen we een taspraakje? We hebben nog 5 minuten om te vissen, dus dat komt wel goed uit. We hebben nog 5 minuten op de klok. Nog 4 minuutjes. Annie. Goed zo, Annie. 9 centimeter. Hoppa. Op bliksem. Oh, een wilde. Een wilde. Ja, lekker wel, joh. Eerst kan het zagen. Die is leuk? Keurig. Leuk, hè? Nee. Niks, maar goed, het. Wie Soms wil? haast het. Ja. Soms haast helemaal niks. Was ik met waar het erin gaat? Maar sta je nog achter een baby houden? Gaan we dat spul even in de auto en dan zien we de prijsuitrekking nog even. En dan gaan we naar Pakenheim. Zullen we dat Wat doen? doen we? Ja? Langs de drukste. 5, 4, 3, 2, einde! Oeh, waar zo'n wonnen, jongens? Hey, jij mag 3 keer rijden. En als wie het zo plant, het begint een beetje te rijden. Het is Aron, er staat de prijsdrukking en het begint nog wat te druppen. Dus goede timing. Herjan de Boer. Hey. Oh, dat
De meeste vis. De meeste visken en een kreeft. Er is nou nog koffie en thee en Bill en lekker hingen. Een applausje voor de organisatie. Woe! En de winnaars maar natuurlijk even op de foto. Nou, wat is nog gekregen? Wat laai je op de tafel? Kleerzaken? Stickers? Stikken. Oh, smileys. En nog een cupcake. Bofkomt. Nou, kom er nog even een paken heen. Komt u maar. Zullen we paken er wel wezen? Ja, ik ga pakels. Ja. Pakels, jongens. Yes! We zijn hier in de buurt, we zijn hier in een viswedstrijd in het haventje. En we zijn dus weer krijgt en hoe het hier gaat met de verbouwerij. Ik zei gewoon tentstand man. Ja, viswedstrijd. Maar even vertellen hoe het gaan is, zaken. Oeps. Niks van. Nee, dat is wel sneu. Ja, dat is mooi, ja. Ik zei misschien kun je wel een keer hier even, mijn vriendje hier even, dan doe ik een bakje koffie bij Paken en dan kun je hier wel even een visje bij Paken voor. Ja, en Ildo had chips hoor, dat was even vertellen. Ildo had chips hoor. Dat is belangrijk. Ja, zeker. Hoort dit, hè? Maar hoe gaat het met de verbouwerij? De Paken is er ook bezig, zie ik wel. Oh, het klein hoor. Nee, ik ga Nou, ik zie wel staf, dus Paken had alleen warmer geweest. Ja, ik ga je nog zeggen. Ja, sure. Ik ben naar de winkel zonder pas. Oh nee. Oeps, dat won net, hè? Maar heel veel erin, maar dat mag niet. Doe ga ik altijd maar waarom zeggen. Oh, jakkerspaak. Oh, bah. Oh, wat stom. Net de volle, hoor. Nee, jouw kant mijn zijn ik toch. Die mem hier pas. Hier is hem weg. Levensgevaarlijk, hè? Ja. Oh. Ah, is mem zeg, hij pakt alles nog voor heel goed hoor. Ik net heel, hè? Nee. Maar nog goed. Maar nou goed. Maar ik ben heel nieuwsgierig, Paken. De verhuizing is hem. Ja, Nou, die gaat voor. die Paken uit mijn stoel. Oh, wauw. Ja. Oh jeetje, Paken. Zaken naar je vlier. En alles is verven. Ja. Jeetje. Maar wat zie je dan als Paken? Wat lijkt het zo als? Ja, dat vind ik zit dat wie ik nou doe. Dat vind ik trainer. Oh, en had Paken in de midden dichtmaken. Beetje van isolatie, ik zeg Nee, maar. maar er zit een computer hier en die stoel die kan net vlak bij die kachel staan. Nee, die kachel is naai. Die kachel is Wat een mooi ding, joh. Die is quasi mantel is nee. Oh, een mooi houtkacheltje. Hele mooie. Oh, net een mooi Oh, beetje. Paken, wat mooi. Daar ga ik een prachtig werk van hem. Die is quasi mooi. Ja? Waar is het orgel? Ja, het orgeltje komt pleiter over in de hoes. Paken die is nou nog druk bezig, schat. Ik weet er nog even net. Nee, dan wordt ze stoffig. Die komt wel, hè? Echt heel mooie Paken. Van nou, paar dingen, er staan net goede in. Nee. Eerst wel, daar kunnen de Paken jongens nog correct hebben zitten. Nou, echt schitterend worden Paken. Super mooi. Ja, het Bleef mij, hè? Hetzelfde hoeven en nee. Nee. Ja, bleef mij. Ja. Je hebt altijd meer dan een Pakendag, denk ik, hè? Dat is altijd zo. Altijd meer werken dan stinkt. Ja, ik ken hem zo eerst net. Misschien met je man en ik. Dat wie mooi weet en dit en geel. Nou, ik zei dit. Dan ook alles. Dit ken ik, dat wordt bij wie. Ja, of dan klapt het echt net. Nee. Wie maakt een koffie bij ons chibben? Oeh, dat ziet er net raar uit. Ah, Chip stuurt een foto. Koffie. net gek. Nou, dan lijkt het op schootje. Kom maar. Oh, gedien, ja. Kom dan hier heen en ik. Oh, je ziet die door in, ja. Ja, dat zie ik. Ja, Die door, die ja Monica door. Ja. Die eruit kan. Maar daar wie niks meer dan denk ik. Nee. Maar hij En dan een mooie dikke gedien. Maar die hij hem hij niks in, zo ik wil 3 hier in denk ik. Ja joh, ja. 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 Nou, pakken we er maar even verder. Wie zal op hoe zo? Wie gaat gebak met chibben hebben jij? Ja, wie maakt dus ook nog even wat man in de badkamer. Ja, wie ben met de badkamer Ik wil bezig? de radiator nog even. Dus die geel, die ben al Ja, die valt nog heel wat op, ja. Echt nog een lekker. En sap komt er heel tijd wat, hè? Ja, hier. Ja. Nou, die halen we. Radiatorlak. Oh shit. Hoppatee. Kom jongens. Met de vogeltjes. Ja. Ja, echt een zetel denk ik. Die heeft voor de radio. Oh, Nou, ik hoor tegen die nog even komen. die zit er nou in. Ja, Dus hier ook. oh, Nee. hallo. Ja, mooi. Ja. Hey jongens. Mooi. Dit is een mansje. Heden. En grappig. Ja. Ja. Nou, pakken we het zin, hè? Doei, doei. Zijn we doodpaken? We pakken een kroep. Ja, pakken een kroepje. Zijn we doodpaken? Tot hoor een keer. Doe Bobby. Doei, doei. Ontje. Oh, tuut. Ja, toetje. Doei, doei. Doei.
Doei, doei, paken. Gaan we een mooie dijhoorn? Een mooie dijhoorn. Oh, dat kennen we echt wel zien als toen een mooie dijhoorn. Vanmorgen ik voetbal in West, van Zaken. Zakenbal, ja. En toen de viskwedstrijd. En naar Pakenheim. Hier Pakenheim alles nijnenhoes. Ja, alles mooi netjes. Wel leuk toch? Ja. Wat zei je toen? Aan Westpilië. Ja, aan Westpilië. Dat kon nou net, hè? Nee, dat had ze weer net. Oren keer Westpilië, ze Paken. Vies dat ze mooi het Paken speelt. Ja, een mooi donsje. Ja, oren keer weer. Ja. Ja. Hey jongens, wij soms zitten. Voest het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill te downloaden. Dan op je tablet als telefoon. Want een eigen chatvlog. Ho, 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 ho. Ho, vetje. Hier wordt een tutje aan, hé. Want een eigen chatvlog. Hey, hoi. Kom, go. Naar huis. Kom maar, vetje. Naar huis. Oh, orenkant op. Weer waaien hier. Kom, vetje.